Vanavond organiseren wij Dia di Famiglia op MBO Bonaire. Aan het begin van het jaar hebben we 18 studenten kennis gemaakt met een senior. Dat zijn studenten van de opleiding Helpende Zorg en Welzijn en medewerkers Sport en Recreatie. Zij hebben toen allemaal één senior geadopteerd waar ze iedere keer activiteiten mee doen. Bij de mensen thuis, maar ook bij ons op school. Dat is een geweldig succes geworden voor de studenten, omdat ze leren op een professionele manier om te gaan met de behoeften van de senioren. En voor de senioren is het zo ontzettend leuk, omdat zij zich gewoon verheugen op de komst van onze studenten. Dia di Famiglia, dat is een activiteit waar we straks met muziek gaan genieten. Er wordt gezongen en er wordt gedanst. En wie zijn dan die Famiglia? Nou, dat is allereerst natuurlijk de senioren die hier weer zijn. Maar het is ook zo leuk dat de studenten hun ouders of hun opa en oma ook hebben meegenomen. Dus ook die familie staat hier vandaag centraal. En wat ik echt geweldig vind is dat de familie van de studenten gaan ervaren hoe goed zij dit hebben gedaan de afgelopen maanden en ook vanavond weer. Dat zij trots kunnen zijn op hun zoon, hun dochter of de kleinzoon of kleindochter. Want het zijn echt hele mooie activiteiten die georganiseerd zijn. En ja, we zijn ook als MBO Bonaire familie hier vandaag aanwezig. Want als je achter mij kijkt, dan zie je dat er heel veel collega's klaarstaan om gewoon een bijdrage te leveren aan het succes van de avond. Dus ik kan alleen maar zeggen dat ik als directeur van het MBO ongelooflijk trots ben op deze activiteit, op onze studenten en collega's. En ja, als je zo achter je kijkt, dan zie je alleen maar hele blije mensen. Nou, dat is natuurlijk geweldig dat we dat op deze manier kunnen doen.